In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, ik was vorige week in Amsterdam. En wat me opvalt, dan zie ik alleen maar die kleine autootjes. Citroën Ami en een Opel zag ik en Biro's. Toen dacht ik, in deze tijd zijn het allemaal kleine autootjes. We zijn teruggegaan naar de kleine auto's, zo zuinig mogelijk, zo economisch mogelijk, enzovoort, enzovoort. Ja, in de jaren 50 hadden we dus de dwergauto's. En die werden in Duitsland en Italië, heette dat ISO. In Duitsland was het de meest beroemde was de Henkel en de Messerschmitts. En laten wij nou 2 van die Henkeltjes hebben. Van die dwergautootjes. Waar je vroeger gewoon mee op de snelweg kon rijden. Hij ging wel niet harder dan 80 km per uur. Maar kun je je voorstellen. Vader en moeder. 2 kleine kids achterin. Kijk. Ja, bij deze dus niet. Foutje. Bij die is groter. Dit is de Henkel Trojan 200. En dit is de Henkel cabine, heet zo'n ding. En cabine was de kleinste. We gaan met de Trojan rijden. Want dit is een 200 cc en dit is een 175 cc. Dan heb ik toch het gevoel dat ik een snelle auto heb vandaag. En in Italië bouwden ze die auto's, in Duitsland. Ze waren immens populair. Er was geen geld. Er was geen geld en de mensen wouden toch een vervoer hebben. Eind jaren 40, begin jaren 50. Och, wat een prachtige. Mooi zo'n ding, hè? Exact deze heeft mijn ouders hebben die gehad. Was hun eerste auto. Wat? Mijn vader had alleen een motorrijbewijs. Hij reed altijd op een Henkel Tourist, een scooter. Dit was zijn eerste auto. En het was zo sensationeel dat ze in de regen konden rijden. Dat elke keer als het begon te regenen, mijn ouders, sprongen ze naar die auto toe en gingen ze een rondje rijden. Wat een verhaal, joh. Wanneer was dat dan? Dat is 1971 geweest, 70, 71. Het was voor hem een vervanger van de motorfiets. Hij is taxateur. Het is niet te geloven dat jouw vader zo'n ding gehad heeft. Ja. En was daar een cabine zoals deze, of was daar een Trojan? Het was een Trojan, ook deze kleur. En hier stond de rijzwier met mijn broer erop. En zo reden ze. Dan meen je het dan niet echt wat je nou vertelt. 1971. Mensen, dit is echt toeval, hoor. Ja. Had je hier geen rijbewijs voor nodig? Nee, motorrijbewijs. Motorrijbewijs. Kijk, dat is ook nieuw voor mij. Met klas of met A kon je ermee rijden. Maar je weet er meer van dan ik. Ga jij maar weer taxeren? Ja. Oh, een leuk verhaal, zeg. Zijn vader zo'n ding gehad, zijn ouders, hoe is het mogelijk, zeg. Deur open. Het is natuurlijk even iets anders dan een dikke Ferrari. Maar volgens mij is het minstens zo leuk. Kijk, bij BMW, bij de dwergauto van BMW, waren ze iets slimmer. Daar draaide die complete stuurkolom mee. Makkelijke instap. Het is natuurlijk niet echt een makkelijke instap. Ik zal het even demonstreren. Ha. Wat een leuk ding. Kijk, die cockpit die is natuurlijk wel geïnspireerd op een vliegtuig. Dat begrijpt u wel, hè? Op de Henkel vliegtuigen en de Messerschmitt vliegtuigen. Ja, zo'n prachtige glazen koepel cockpit in de oorlog. Ja, daar is dit op geïnspireerd. Maar eigenlijk heb ik het nooit begrepen dat er überhaupt niet meer auto's uitgevoerd zijn. Nu zie je het wat vaker bij moderne auto's. Dat ze meer echte lichtkoepels rondom zie je haast niet. En ik heb dat nooit zo begrepen. Maar hoe mooi is dit? Met al die grote vrachtwagens op de weg. Moet het in de jaren 50 ook wel imposant zijn geweest als er zo'n grote Scania Fabus of Volvo of een Gyrus Deutz achter je zat. Want die waren nog indrukwekkend en die hadden ook nog zo'n lange neus. Ja, dat hebben ze tegenwoordig niet meer. En dan met de hele familie erin. En dan met 40 de heuvel op. Ah. Los op bal hebben, moet ik zeggen. Helemaal met zo'n ding te komen. Nou, wat vind je ervan? Het is net een vissenkom zo'n ding, hoor. Jezus, wat heet. Kijk, met zo'n henkeltje
heb je meer bekijkers met de duurste Ferrari in de stad hier. Hè? Iedereen vindt het sympathiek. Grappig hoe de geschiedenis zich herhaalt. Nadat we groter en luxer zijn gaan rijden, kruipen we in de steden weer in kleine compacte auto's. Makkelijker parkeren, zuinig, licht en droog. Met als duidelijk voorbeeld deze Microlino. Het is een hagelnieuwe, volledig elektrische auto die geïnspireerd is op deze dwergauto's. En hij komt ook naar Nederland. Zo zie je maar. Geen toekomst zonder geschiedenis.